against his anointed, saying, In vers 2 staat: de koningen van de aarde scharen zich in slagorde en de machthebbers spannen samen tegen de Heer en zijn gezalfde. let us break their band asunder and cast away their cords from us. Laat ons hun banden verscheuren en hun touwen van ons werpen. Verse 4 says, he that sitteth in the heaven shall laugh. The Lord shall have them in derision. En in vers 4 staat: die in de hemel zetelt, lacht. De Heer spot met hen. You know why we are reading these things? Weet je waarom wij deze dingen When you read lezen? it looks like prophecy. Wanneer je het leest, klinkt het als een profetie. But if you bring it to now, you see it has become a reality. Maar als je het brengt naar vandaag de dag, dan merk je dat het een You realiteit see, is for the geworden. first time you see nations, they have compromised together to sell us a particular story. En je ziet dat voor deze tijd dat de naties bijeen zijn gekomen om ons een bepaald verhaal te verkopen. They are doing everything possible in this world Ze doen er alles aan in deze wereld to put something inside your body. om iets in jouw lichaam te stoppen. That same body that the Lord himself said is my temple. Datzelfde lichaam waarvan God zegt, dit is mijn tempel. You know, I heard in a report, Ik hoorde in een rapportage they're even giving pastors 30-something thousand to convince their people in their churches. dat ze zelf de voorgangers 30.000 zoveel geven om hun kerkleden te overtuigen That you should take the vaccine. dat je die vaccin moet nemen. It is so important to the people Het is zo belangrijk voor de mensen that they are giving it free of charge. dat ze het gratis geven. It doesn't cost you no money, Kost je geen geld, no problem. geen probleem. You know why we become careful about it as Christians? Weet je wanneer het wat voorzichtiger moet worden voor christenen? We've been reading and following things that different people are saying. Doctors are saying about this product. Wij hebben gelezen en volgen dingen die verschillende mensen hebben gezegd. Doktoren zelfs die over If hebben it is just uitgesproken. normal people saying it, I don't even want to hear, because it could just be conspiracy theory. Als het gewoon normale mensen waren die iets gezegd hebben, dan wil ik het niet eens horen. Want dan We kan have het heard complot doctors standing theorieën up, zijn. doctors, Maar er zijn doktoren die staan, medical specialists, medische specialisten. men and women that have worked in hospital, giving their life to saving souls. Mannen en vrouwen die in het ziekenhuis hebben gewerkt en hun leven toegewijd om zielen te redden. In Holland here, In Nederland, in Germany, in in Duitsland, Belgium, in België, in France, in Frankrijk, in America, in Amerika, in most African lands. in de meeste And Afrikaanse these are landen. the best certified doctors. En dit zijn de best gecertificeerde doktoren. They are saying, I will not prescribe it for my patient. En ze zeggen, ik zal het niet voorschrijven voor mijn patiënten. They said they are forcing us to give it to you. Ze zeggen, ze dwingen ons om het aan jullie te geven. But I will not take it myself. Maar ik zal het mijzelf niet nemen. They said my children will not take it. Ze zeggen, mijn kinderen gaan het ook niet nemen. You a doctor? En jij bent de dokter? If a doctor can say that, Als een dokter dat kan zeggen, then the question somebody asks them, why not? dan stelt iemand de vraag, waarom niet dan? So they break down the content of the product which they are pumping in people's body. Dus dan verdelen ze het onder van waar dat product uit bestaat, wat ze indienen in mensen lichamen. They said there is a product inside the vaccine they called RMA. En ze zeiden, er is een product, een onderdeel in het vaccin. And this product En dit product, is made up of a substance called luciferase. en dat bestaat uit een stof dat heet luciferase. The name looks very innocent, luciferase. En de naam ziet er heel onschuldig uit, Why luciferase. don't you give your child's name luciferase? Waarom geef je je kind niet de naam luciferase? For people that lives in Holland here, they will think it is just that lighter that you used to light your gas, lucifer.
Voor sommige mensen in Nederland denken dat het gewoon het luciferstokje is waarmee je een kaarsje aansteekt. But we English people, we know when you say Lucifer, we know what you're talking about. Maar wij Engelse mensen die weten wanneer je zegt Lucifer, dan weten we waar je het over hebt. Why was a product that will be pumped in somebody's body called Lucifer's rays? Lucifer's ras. Waarom heet dat deeltje wat gestopt wordt in het lichaam Luciferas, de ras van het Lucifer? The devil is creating a new race. En de duivel creëert een nieuwe ras. They asked the people that produced it themselves to explain. En ze vroegen die mensen die het gemaakt hebben zelf om te And they verklaren. are not hiding it. En ze schuilen het niet. It is there in your social media. Het is daar in je sociale media. They said this product, Ze zeggen dit product, they said it is coded. ze zeggen het is gecodeerd. In other words, it has an invisible digital codes. Met andere woorden, het heeft een onzichtbare digitale code. They said when this product gets into your system, Ze zeggen wanneer dit product in je systeem komt, it will go and create a new DNA. It will disrupt your own DNA. dan gaat het en dan komt het in je DNA. It will disorganize you. It will disrupt your own personal Het zal je DNA. eigen DNA verstoren, onderbreken. And it's going to create a system in your DNA En het creëert een systeem in je DNA that will make your body be able to produce protein. dat je lichaam in staat stelt om proteïne te produceren. No, what is protein in Netherlands? There is eiwit. Eiwit. Your body will be able to produce protein, Je lichaam zal eiwitten produceren. and it is that production that will resist the virus when it comes to your body. En dat is het wat het virus zal weerstaan wanneer It het looks komt. very innocent. Het lijkt heel onschuldig. People are rushing. Oh, I take the code inside my body. En mensen rennen, oh, geef mij die code maar in mijn lichaam. Some are even begging, please give me 2 shots. Sommigen smeken zelf, alsjeblieft, geef mij 2 spuitjes. Ignorance. En onwetendheid. Ignorance. Onwetendheid. The body of every human being produces protein itself. En het lichaam van elke mens produceert zelf I am eiwitten. not a science student. En ik ben geen But wetenschappelijke when I student. read it, I believe it. Maar wanneer ik het lees, geloof ik het. Your DNA is the most essential portion of you that makes you you. Je DNA is het meest belangrijke deel van jou dat jij jou maakt. Why will somebody go and tamper with something in you that makes you you? Waarom zou iemand iets in je laten gaan wat jou Your beïnvloedt? DNA is different from the DNA of the person sitting next to En you. jouw DNA is anders dan die Even the persoon naast DNA jou. of your husband is not your DNA. En zelf die DNA van Every jouw one of man us, we have a is niet different jouw DNA. DNA. En ieder van ons heeft een andere DNA. But imagine we all now get something in all our DNA that is the same. Maar stel dat wij allemaal iets krijgen in ons DNA wat hetzelfde is. We belong to a new race called Lucifer race. We behoren tot een ras wat heet Lucifer. You know what they are not telling you about that code? Weet je wat ze je niet vertellen over die code? They are refusing to tell you that that code can be connected and contacted to a computer from distance. Dat die code verbonden en verbinding kan maken met een computer van And afstand. they don't want us to preach this one. En ze willen niet dat wij dit prediken. They don't even want you to talk about it. Zij willen zelf niet dat we erover praten. While internet is full of it. Terwijl het internet er vol van is. True words, true explanation from real doctors. Ware woorden, ware verklaringen van echte doktoren. Your body is what they want. En je lichaam is wat zij willen. Who will you give your body to? Aan wie zal je je lichaam geven? You want to have a code inside you Wil je een code in jou hebben? so that you can be controlled and programmed. Zodat je beheerst kan worden en geprogrammeerd. I saw a video today of a woman, a nurse that just took the shot. Ik zag een video van een vrouw die de injectie genomen heeft. And journalists surround her, they were trying to get word from her. En journalisten die waren rondom haar. Bam! She fainted. Ze wilden wat van haar horen en plotseling viel ze neer. Something was
hot in her head. En iets was te heet in haar hoofd. We are not against medicine. Wij zijn niet tegen medicijn. We Christians, we are not against development at all. Wij zijn ook niet tegen ontwikkelingen. If it will heal people from sickness. Als het mensen zal genezen van ziekte. But anything that will make us become accessible to a computer rich. Maar alles wat ons zal maken tot beheersbaar door een computer, Can never be from God. kan nooit van God zijn. The Spirit of God lives inside us. De geest van God woont in ons. God created us unique and special. God heeft ons uniek en speciaal gemaakt. Our DNA is God-made products. Onze DNA is een God gemaakt product. God has put in some codes inside our system. En God heeft zelf codes in ons systeem And gezet. this code should only be accessible by Him. En deze codes horen alleen toegankelijk te zijn That voor is hem. why He calls Himself the owner of our lives. En dat is de reden waarom hij genoemd wordt de eigenaar He van onze said, your levens. body is the temple of the Holy Ghost. En hij zegt, jouw lichaam is de tempel van de Heilige He even Geest. said, know ye not. En hij zei, weet je niet? Do you not know that your body belongs to the Holy Ghost? Weet je niet dat jouw lichaam toebehoort aan de Heilige And he said Geest? that the Spirit of God dwelleth inside you. En dat de Geest van God in jou woont. You know what these people are trying to tell you? Weet je wat deze mensen jou willen vertellen? That God did not complete His creation well. He didn't create human being well. Dat God zijn creatie niet goed gemaakt heeft. That Goed it is genoeg. necessary for them to come and put an artificial substance inside us. Dat het nodig is voor hun om iets artificial in ons te stoppen. Iets That will kunstmatig. help us now begin to fight coronavirus. Wat ons nu zal helpen om coronavirus te bevechten. Beloved, Geliefde, if fear will make you take some certain things inside your body because you want to save yourself from the virus. als virus je zal If bewegen, fear, als angst je zal bewegen om iets te nemen in je lichaam. and you take things that you know as will contaminate your body. En je neemt iets waarvan je zou weten dat het je lichaam zal vervuilen. Beloved, don't say your pastor didn't say it. Geliefde, zeg niet je voorganger heeft het niet gezegd. Don't sell your soul to the devil. Verkoop jouw ziel niet aan de duivel. Don't sell your soul to Satan. Verkoop je ziel niet aan de Satan. You know what Jesus Christ told us? What Weet- the word tells us. Weet je wat Jezus Christus ons zegt, wat het woord ons zegt? Colossians chapter 2 verse 8. Colossense hoofdstuk 2 vers 8. Please open it. Open het alsjeblieft met mij. Because we have too many children of God there. They allow the situation to push them wherever situation likes to push them. Want er zijn kinderen van God die ervan houden om dat de situatie in beweegt. They like to flow with the multitude in sin. Ze houden ervan om te bewegen met de menigte in zonde. You know why people do that? Because they don't know who they are. Weet je waarom mensen dat doen? Omdat ze niet weten wie ze If you zijn. really know who you are, Als je echt weet wie je bent, there are some certain things you should learn to say no. er zijn bepaalde dingen waarvan je moet leren om nee tegen When te it zeggen. has to do with something inside your body, Wanneer het iets heeft te maken met iets in je lichaam stoppen. even if God can condemn food that was offered to Satan, Als God zelf eten kan veroordelen die geofferd is aan de Satan. that he said, don't put it in your mouth. En hij zegt, stop het niet eens in je mond. How much more something you willingly open your eyes to say, give me a shot of it. En hoeveel te meer iets waarvan je vrijwillig je ogen geopend hebt en zegt, geef me dat ding. Because you hear it is free of charge. Want je hoort het is gratis. And because you hear that it will stop coronavirus from killing you. En je hoort dat het coronavirus stopt om jou te doden. Believe me honestly, coronavirus is real. Geloof mij, waarlijk, coronavirus is echt. We are not the people that is saying, no, it is fake, it is fake. Wij zijn niet de mensen die zeggen dat het nep It is. is very real. Maar het is heel echt. But God is able to protect his children. Maar God is in staat zijn kinderen te beschermen. And we know for sure that they have made it bigger than it looks. En we weten het zeker dat zij het groter hebben gemaakt dan het op It lijkt. kills people when they
their immune system is weak. Het doodt mensen wanneer hun immuunsysteem zwak is. But if you have a good immune system, Maar als je een goed immuunsysteem if you hebt, don't have medical issues, als je geen medische klachten hebt, it may come to you and it will also go the way it came. maar het kan tot jou komen dan en gaan zoals het gekomen is. It's like many other viruses that we have seen in this world. Net zoals vele andere virussen die we gezien hebben in deze wereld. Only this one is aggressive. Alleen deze is agressiever. In the original body of every human being, In het lichaam van elke mens, our system fights against viruses every day. dan vecht ons systeem, ons lichaam tegen virussen elke dag. But they are trying to tell us this one is stronger than our system. Maar ze willen ons vertellen, deze is sterker dan ons systeem. So we need an artificial material inside our body Dus we hebben nou iets kunstmatig nodig in ons lichaam. to come and help our body to create protein. Om ons lichaam te helpen om eiwitten te maken. Ask them, why do they have to call that thing luciferase? Vraag ze, waarom moeten ze dat ding nou Luciferase Why did they heten? not call it Daniel's invention? Waarom niet Daniels schepsel? Or why did they not just say a cure to sickness? Of waarom zeggen ze niet gewoon Why een not one of geneesmiddel? those names that you can just pick? Waarom niet gewoon een naam die je gewoon kan Why kiezen? Lucifer? Waarom Lucifer? Why Satan? Waarom Satan? Why? Waarom? Are they so innocent or ignorant? Zijn ze zo onschuldig of onwetend? Why do that product has a code? Waarom heeft dat product nou een code? And everybody can read the code that it is 060606. En iedereen kan die code lezen dat het 0606 So they are telling you, oh, 06. then it is not 66, it is 06. Oh, dan kunnen ze vertellen, nee, het is niet 666, het is 06. Are we so stupid to know that 0 means nothing? Zijn wij zo dom dat we niet weten dat 0 niets betekent? So if you remove the 00, because 0 means nothing, nothing, nothing. Want 0 betekent niets, niets, niets. 0 plus 0 is 0. 0 plus 0 is 0. 0 times 1 remains 0. 0 keer 1 Anything blijft that 0. 0 is working with becomes 0 because 0 something doesn't exist there. Alles waar 0 mee gewerkt wordt, wordt 0, want er is niks daar. So if you remove that 00 from their code, Dus als je die 00 weghaalt van die code, they just gave you answer that they're working with the devil. en ze geven je gewoon daar antwoord dat ze Why werken met de don't they duivel. just choose 777 070707? Waarom niet gewoon 07, It would have been 07, 07? more innocent. Dat zou het meer onschuldig geweest zijn. You see, when we read these things and we see the people that are bringing it, you see, I can't call them stupid or crazy because they are learned people. Zie je, wanneer je kijkt naar de mensen die deze dingen brengen, dan kan ik ze niet gewoon ongeleerd noemen. I Want ze don't zijn want to geleerd. believe them. Maar I don't want to believe Maar ik them. wil ze niet geloven. But the more you try not to believe them, the more real their information becomes. Maar des te meer je probeert om ze niet te geloven, des te echter die informatie wordt. That is why I'm warning the children of God. En dat is de reden waarom ik de kinderen van God nou waarschuw. Know what you put in your body. Weet wat jij in je lichaam stopt. Me, I don't, even my ordinary car, I don't go to every petrol station to put petrol inside. En zelfs ik, mijn gewone auto, neem ik niet zomaar naar een pompstation en zet er I iets in. choose the petrol station that I go to. En ik kies een specifieke pompstation. I don't go to the petrol station on the corner of the road because it's a petrol station. Ik ga niet zomaar naar een pompstation aan de kant van de Because I weg. don't trust the petrol they're selling. Want ik vertrouw die benzine niet die ze They verkopen. got some black petrol station. In other words, the bottom of the crude, that is what they use to make petrol for you. Met andere woorden, de bodem gebruiken ze om wat aan je te verkopen. Wat ze eruit halen. I can be so careful with my ordinary car En als ik zo voorzichtig kan zijn met mijn normale auto. and refuse to put petrol inside that is En te weigeren om er wat brandstof in te doen. that is a little bit corrupted, Wat een beetje corrupt is. but is cheaper than the other one. Maar goedkoper is dan de I andere. just refuse to put it inside my Maar dan car. weiger ik gewoon om het in die auto How te stoppen. much more your body? Hoeveel te meer jouw lichaam. That body is what you live with. En dat lichaam is waar je mee leeft. That body is
what you use to serve God here. Dat lichaam is wat je gebruikt om God hier te dienen. God said, present that body a living sacrifice. En God zegt, presenteer dat lichaam als een levend offer. In other words, he's telling you to preserve it, take care of it,